Nou, wat denk je? Ja, nou even van de planeet. Oh, heerlijk, heerlijk, heerlijk. Zo. Geweldig. Dat weet ik ook goed. Iedereen is blij op het is. Hij stiek aan boord, hè? Levensgevaarlijk, niet betreden. Hartstikke donder. Oh. Wie zwier. Stukje maar wie mij wil leggen, maar tjene wie niet. Zwier. Moeilijke omstandigheden dus. Is dat wel. Maar we hadden hem. Zo, nou, dan maar even weer het volgende reetrietplakje. Nou, zo. Nee, dus. Kan je het verven? Ja, natuurlijk. Keihard beveerd. Zo is het zuiden van de meesten nou naar hier baan horen plakken. Want ja, dit is meer het plak van nou, je kerst als eerste rijden. Maar misschien net de mooiste plak om te rijden. Maar misschien denken de meesten er wel hoor zo. En goed kaart denk ik. Ja, zo. Ja, hoeft de koelkast niet meer in, hè? Nee. Scheelt weer. Hij moet erin, wees dan net. Ja, zo ver het komt. Lekker komt. Ja. Nou ja, je hoeft er niet te schaatsen, je waaide er wel heen. Nee, mijn schaatsen zijn te klein, dus... Oh. Ja, want hij is te groot. Oh, nee. Ja, nee. Dan wees er even lekker bij, jongens. Ja, Je zeker. zit chillen hier op het eerste. Maar daar kan je wat eten, nou? Ja, best. Maar zo. Oh, lekker, hè? Heerlijk, heerlijk. Lekker hoor. Het scheelt net vol of de wijzing komt van de planeet Hoi, hè? Dat komt wel op deel. Maar net de hemel, het is mooi waar. Het rijdt net. We kunnen reed rijden, gewoon nog meer. Geweldig. Nou beste mensen, dat weer het dan weer voor jou. Vond je het een leuk filmpje, doe hem heen. Post meer van de Friese vlogger, abonneer dan. En dan zie ik weer het volgende filmpje weer. Hey!